mensen? Ja. Die kant wel, hè, geloof ik. Goed zo. Ben ik aan die kant ook te verstaan? Ben ik nu wel te verstaan? Ja. Kijk, die jongens die zijn niet te houden. De meiden trouwens ook niet, hè? Ja. Het is ons gelukt om de Jostieband naar Woerden te krijgen. En weten jullie, geen woorden maar daden, daar begonnen ze net al mee. Maar we hebben hier ook twee bekende Woerdenaren in het orkest zitten. Jo Janneke en Robbie. Jo Janneke hier ook. En Robbie helemaal achteraan, hij komt nog even naar voren toe. Oh jee. Graag een applaus. Hey, we hebben een zwemmer. Er is er eentje ingevallen voor jullie. Hij duikt het water in. Daar gaat er nog een. Het werd wel badtijd. Geen golven maken, jongens. Lianne. Randy heb ik nog niet gezien. Maar die is er wel, hoor. Randy, oh, Randy staat daar ook. Randy komt in de pauze meedoen. En Willem. Waar zit Willem? De Willem die zit daar, de geluidsman. Met hen heb ik contact gehad. Purple Haze heeft het geregeld met hun. Ik hoop dat ze Woerden plat gaan spelen. Ik wens Lianne en de Jostieband een hele fijne middag in Woerden. En geniet ervan. Dankjewel Dirk, dankjewel. Ja, wie heeft nog meer zijn badpak aan? Jullie mogen gaan zitten. Ja. Jullie mogen gaan zitten. We gaan beginnen, jongens, met het eerste lied. We beginnen altijd, want bij de Jostieband spelen we zowel religieuze liederen, opwekkingsliederen, als feestliedjes. We hebben nog een primeur voor u vanmiddag. Een verzoek van Dirk. Die gaan we uitvoeren. Straks komt Randy bij ons. Die doen we ook nog een paar nummers samen. Die zal in de pauze zingen. We gaan gauw beginnen voor u, dames en heren. En we beginnen met het Heer U Licht, hè? Ja. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Kijk, hier maar. Even rustig, Percy.
Dank u wel. We gaan gauw verder met het volgende liedje, dames en heren. En dat is een liedje wat al bijna 58 jaar lang al op het repertoire staat van de Jostieband. Want de Jostieband bestaat 58 jaar. Begonnen in de Johannes Stichting in Nieuwveen. Dat verklaart ook de naam Jostieband. In begin jaren 70 is de Johannes Stichting verhuisd naar Zwammerdam, naar Hogeburg. Tegenwoordig zijn we gereorganiseerd en heten we Ipse de Bruggen. Dat is onze zorgorganisatie. En we repeteren elke week op woensdagavond in Zwammerdam. En het twee emmertjes water halen. Dit nummer staat al jarenlang op het repertoire. En dat kunnen we heel goed laten zien omdat we mensen hebben die klompen spelen. We hebben emmers, maar ook onze klein slagwerkmensen zoals Robbie hebben koffertjes met instrumenten die ze dan zelf elke keer het nieuwe instrument kunnen opzoeken. En waar beginnen jullie mee, jongens? Met de triangel. En wat komt daarna? Nee, belletjes, hè, Percy? Belletjes, houtjes en tamboerijnen. Oké, top. Amanda, die u ziet, mijn collega met de gekleurde schijven, die zoekt de goede toetsjes op voor de xylofoons, want zij laat namelijk tonen uit een akkoord zien, zodat mensen die het moeilijk vinden op die manier toch mee kunnen spelen. Nou, ik klets het een beetje aan elkaar, zodat de mensen op de goede plek komen te staan. Zijn jullie er allemaal klaar voor? Ja! Percy heeft er heel veel zin in. Jullie zijn er ook klaar voor? Tweede stem, eerste stem, keyboards? Allemaal? Ivan, ben je er ook klaar voor? Helemaal goed. Je hebt geen microfoon, dat is een beetje jammer. Ja. Zijn jullie er klaar voor? Alle Jostieband-leden? Twee emmertjes water halen. Nou, van twee emmertjes gaan we weer naar een beetje een klassiek nummer. En als u denkt dat we de hele Jostieband hebben meegenomen, dat is niet zo, hè, jongens? We hebben er ongeveer 35 orkestleden bij ons, 40, kleine 40. En die wonen niet allemaal in één huis. Toch? Gelukkig niet, zegt Peter dan altijd. Gelukkig niet. Nee, we zijn wel gehuisvest in Zwammerdam. We konden vandaag hier allemaal komen door die dichte A12, maar het is allemaal gelukt via de ontheffingen in Bodegraven, dat ging goed. Maar de meeste mensen wonen in Zwammerdam. Maar er wonen ook mensen die in Bodegraven, in Woerden, zoals net verteld had. Alphen aan de Rijn, Boskoop,
Waddinxveen, Wijnand, hè, Rotterdam, overal vandaan. En het hele orkest bestaat uit 120 orkestleden. Dus we hebben nu vanmiddag natuurlijk de allerleukste meegenomen. Hè? Jongens, jullie zijn de allerleukste. Gaan we het Halleluja doen, jongens? Een prachtig nummer. Hebben we ooit uitgevoerd met onze ambassadeur Maan, zangeres Maan. En heel veel mensen denken, nou, Maan is een beetje de weg kwijt. Nou, ik kan u zeggen, we hebben nog regelmatig contact met haar. En ze komt binnenkort een keer naar de repetitie, want ze zegt, tuurlijk kom ik weer naar jullie toe. En dan gaan we weer een keer wat samen doen met Maan, hè, jongens? Ja. Zo is het. Hebben jullie hem opgezocht? Amanda, je bent ook klaar? Toppie. Ivan, klaar? Gaat Ivan, wat ben je aan het doen, Ivan? Wacht eventjes. Ik ga eventjes. Wat ben je aan het rommelen? Sorry. Nee, ja, ik denk, nou zit Evelien achter mij. Mee zit Patrick achter mij. Maar, dus ik denk, Evelien, even testen of jouw geluid het wel goed doet. Maar ik hoor helemaal niks. Dus Evelien, jij kan gaan. Jij mag naar huis. Bedankt voor je... Nee, geintje. Geintje. Leuk dat je achter me zit. Ja, dan konden ze jou een beetje in de gaten houden, Ivan. Dus, oké, dames en heren. Jullie zijn er klaar voor. Het mooie Halleluja. En de accordeons beginnen weer, hè? Ja.
Oké, we gaan naar het volgende nummer. Ja, er zingt iets rond in het orkest. Ivan, maar dat is Marco of ben jij dat? Marco, denk ik, hè? Moet Marco ietsje... Marco, Willem, die roept je al. Maar goed, Marco, Willem roept je al. Oké, we gaan het volgende lied doen. En u ziet Evelien al helemaal komen hier met de gong. Evelien, draai eens om naar de mensen in Woerden. Dames en heren, dit is Evelien. Ze is berucht en beroemd. Ja. Hallo allemaal, welkom op het middenconcert in de Havendagen. We hebben mooi weer vandaag, gelukkig geen regen, want die regen word je ook zat. En mijn baas Cor, die staat hier ook gezellig te kijken, van waar ik werk bij SBR. Bij je mond houden, ja. Bij SBR. En die is mijn baas en die vindt de Josbert fantastisch, maar hij heeft geen bier in zijn hand. maar wat zijn jullie allemaal vrolijk vandaag. Iedereen kan even lachen weer, want er is al genoeg ellende op de wereld. En we hebben woensdag een nummer gespeeld voor dat meisje van 10 jaar... die mishandeld is met die pleegouders en hebben een mooi lied voor gespeeld. En ik ben heel blij dat ze uit levensgevaar is en dat ze weer verder kan herstellen. En dat ze een heel fijn gezin komt wonen. Dat hoop ik je wel van harte. Dan gaan we met z'n allen. We gaan met z'n allen gaan we nu spelen. We are the champions. En als we straks de engen bewaren, wil ik jullie allemaal horen meezingen. Want dat nummer is heel erg bekend, dus ik hoop dat je dan heel hard meezingt. Een hele fijne middag en heel veel plezier bij de Jostiband. Zit je nou al te verklappen wat we nog meer gaan spelen? Ja, maar dat is zo'n mooi nummer, de Engelbewaarder. Dat is mijn lievelingsnummer. Ja, dat doet Randy ook mee, hè, met de Engelbewaarder, hè, straks. Maar we gaan eerst We Are the Champions doen. Wat denk jij met voetballen? Wat gaat dat worden? Nee, dat komt niet in de finale. Nou, dat is ook even duidelijk. Dus je hoeft geen oranje artikelen te kopen. Oh, niks waard. Portugal in de, die worden kampioen. Nou, ik denk dat je morgenaan bij VI zit. Ik denk dat vind ik ook wel een keer leuk. Maar ik heb echt, we gaan een weddenschap. Patrick heeft met mijn Jan de lijsten gevuld voor de pool. En ik zelf met de zwager van Angelo. En we gaan kijken wie er bovenaan komt te staan. Patrick met mijn Jan of ik met mijn zwager van Angelo. Dus Portugal. Nou, u weet het, dames en heren. Als het zo waar is, dan heeft Evelien de waarheid gesproken. Even kijken, zijn we al achter ons inmiddels... even dat rondzingen, maar daar wordt aan gewerkt, Marco. Ja, top. Helemaal goed. Jij kijkt goed naar... Hey, nou, even niet naar je baas kijken. Je hebt toch geen bier? Oh, je zwaait naar iedereen. Je moet nu opletten op Patrick, hè. Want jullie doen samen die slag tegelijk, hè. Top. Xylofoon is klaar. Klein slagwerk klaar erachterin. Keyboards klaar. Nou, iedereen klaar, denk ik, hè? Ivan, jij ook? Top. Helemaal goed. We are the champions.
Zo, wij zoeken het volgende nummer weer vast op. Rijn die heeft wat anders te doen even. Even kijken, we gaan spelen, even op mijn lijstje kijken, een nummer van Armin van Buuren. Want ik weet dat heel veel mensen denken, de Jos die bent, oh ja, dat is van die oudbollige liedjes. Die vroeger altijd bij de NCRV op de televisie waren, dat klopt, dat waren we ook. Maar we proberen een beetje met onze tijd mee te gaan. In 2016 bestonden we 50 jaar, toen hebben we dat heel groots gevierd in een uitverkocht Ziggo Dome. En toen hebben we ook het nummer van Armin van Buuren voor het eerst gedaan. This is what it feels like. Armin kon er toen niet bij zijn, maar die had wel tegen ons gezegd. Hij zegt, ik vind het zo gaaf dat een orkest zoals de Jos die bent mijn muziek laat horen. Daar is hij helemaal trots op. En Armin woont nu in Leiden, is in Koudekerk opgegroeid. Dus hij kent de Jos die bent. En dat vond hij helemaal te gek, hè? Ja, Randy is inmiddels ook binnengekomen, maar dat gaan we straks. We gaan eerst nog een nummer zelf doen en dan een nummer met Randy, hè, Percy? Oké. Zijn jullie klaar voor This Is What It Feels Like? Ja? Hebben jullie het allemaal opgezocht? Het? Zonder pingpong. Ja, daarom heb ik dat ding bij Erwin ook even weggehaald. Erwin, geen pingpong. Dus we beginnen gelijk, hè? Oké. Snap je het, Erwin? Hartstikke goed. Dames en heren, This Is What It Feels Like. Ja, dat was This Is What It Feels Like van Armin van Buuren. En de orkestleden zeiden het net al. We hebben iemand die straks in de pauze ook voor u gaat zingen. Wij gaan straks even van de plek weg om wat te drinken. En dan zal Randy Blommaert, de zanger die daar staat, die zal een half uur lekker muziek voor jullie gaan zingen. Heel veel nummers. Maar Randy, die was woensdag op de Jostie Band repetitie. En toen zeiden we, ja,
We moeten natuurlijk ook een paar nummers samen doen. Ja, dus lijkt me wel leuk. Nou, dames en heren, mag ik een heel groot applaus voor Wendy Blommaert. Een hele goede middag allemaal. Waar gaan we heen, vriend? Oh, hi, Randy. Kijk, nou, leuk dat je er weer bent. Zeker. Percy, leuk hè, dat Randy er is, hè? Ja. Nou, dat klinkt overtuigd. Hij doet heel leuk, mag. Hij doet heel leuk met zingen. Dankjewel. Gaan we een feestje maken? Oh ja, zeker hoor. Die dak gaat eraf hoor. Oh, het dak gaat eraf. Het is toch droog. Nee, Randy, hartstikke leuk dat je er bent. Zeker. Wij zeggen altijd van als mensen met ons samenwerken, artiesten, dat wie het ook is, zeggen we altijd kom eerst even naar een repetitieavond toe. Nou, jij kende de Jostie, je bent wel misschien van televisie of van social media, maar je was nog nooit bij een repetitie geweest. Wat vond je ervan? Ja, ik vond het fantastisch. Een mooie beleving en dat ik dit met jullie mag doen, ja, is toch fantastisch. En tijdens de repetitie was het al één groot feest. Ja. Dus ja. Ja, het is met de Polonaise gelopen, hè? Dat wordt hier wat lastig voor de orkestleden. Maar u kunt natuurlijk straks Polonaise gaan lopen als u wil. Ja hoor, komt helemaal goed. Want we gaan twee nummers even met jou doen voor de pauze. Ja. We beginnen met Als de Morgen is Gekomen. En nu allemaal. Van Jan Smit. U kunt meedoen, dames en heren. Gaan we doen. Zijn jullie er klaar voor? Randy, ben jij er klaar voor? Zeker. Als de Morgen is Gekomen. Orkestleden allemaal op het puntje van je stoel. Oké. Top. Dames en heren, nogmaals, Jostie Wendt en Randy Blommaert, Als de Morgen is Gekomen. Ik lig gebroken in mijn bed. Heb net de douche weer uitgezet. Ik wilde wel, maar het ging niet echt. Mijn kater won weer het gevecht. Ik heb weer verloren van de fles. En bovendien wil niemand mij zo zien. Stond wat te praten in het café. Een aantal vrienden met me mee. Ik zag je niet, maar jij kwam aan. En ging meteen niet bij me staan. Je gooide alle remmen los. Een leuke tijd. Nou, zijn we er klaar voor? Zwaai een beetje mee, dan gaan we. Als de morgen is gekomen. En alles wat ik heb meegemaakt al lang verdwenen is. Als de morgen is gekomen. Verlaat je mijn verleden en ben jij degene die. Ik was zo blij dat jij er was. Alleen je vulde steeds mijn glas. De lampen aan me licht je uit. De laatste rondje tot de sluit. Het was aan het einde van de dag. Maar voor mij was die al lang voorbij. Als de morgen is gekomen. Wat ik heb meegemaakt al lang verdwenen is. Als de morgen is gekomen. Verlaat je mijn verleden. En ben jij degene die ik mis. Hoop dat me dit nooit meer gebeurt. Is al te laat maar niet getreurd. Ik heb geleerd van wat je mij hebt aangedaan. Als de morgen is gekomen. En alles wat ik heb meegemaakt al lang verdwenen is. Als de morgen is gekomen. Verlaat je mijn verleden. En ben jij degene die ik mis. Ja, wat kunnen ze spelen, dames en heren? Fantastisch, fantastisch.
We gaan er nog eentje doen, geloof ik. We gaan er nog eentje doen. Ja, ik ben te horen. We gaan er nog één doen. Daarna even een logistiek verhaal. Dan gaan de orkestleden gaan even wat drinken. We lopen wel ietsje voor in tijd, maar we hebben straks nog wel wat nummers extra uit te voeren, heb ik al gehoord. Maar dan ga jij de pauze invullen. Gaan we doen. We gaan er een feestje van maken. Toppie. We doen er nog één voor de pauze. En welke was dat ook alweer? Nou ja, het spreekt eigenlijk een klein beetje voor zich. Ik denk in de haven, het kleine café aan de haven. Kleine café aan de haven. We hebben verschillende shantykoren gehoord die dat ook zingen. Maar kunnen wij het er harder overheen? Ja, toch? Ja, jongens. We gaan ons best doen. U kunt meezingen. Het café aan de haven. Want het is hier een prachtige haven, dames en heren. Compliment voor de organisatie, voor de Havendagen Woerden. Al die medewerkers, al die vrijwilligers. En heel ontzettend mooi. Leuk dat we uitgenodigd zijn. Dat mag voor geapplaudisseerd worden, hè? Ja, precies. Applaus voor de Havendagen, dames en heren. Voor zeker de commissie. Weten. Ja. Oké, okay, ik heb er weer wat bij gekletst. Ja, want dat doe ik altijd. Orkestleden vinden dat ik te veel praat, Randy. Maar dat is met een reden. Dan kunnen ze de muziek even opzoeken. Alhoewel sommige mensen uit hun hoofd spelen. Peter die daar zit met die grijze krullen. Die heeft geen muziek nodig. Anders waait het gewoon in het water. Maar Peter, ik ga even naar mee. We hebben toch tijd genoeg. Wat zei jij? Jij hebt geen muziek voor je. Nee, dat klopt. Ik heb bijna alles uit mijn hoofd. Maar als je nou een fout maakt? Ja, dan is het mijn schuld. Dan moet ik mijn boeken pakken. Dan is het je eigen schuld, inderdaad, moet je je boeken pakken. Hey, hoe lang zit je al bij de Jostie-band? Ik zit nu vanaf mijn 14e. Vanaf je 14e jaar, en hoe oud ben je nu? Ah, bijna 48. Zo, dus 40 jaar, 30 jaar, 30, 34 jaar zit je er al bij. 34 jaar is hij al lid bij de Jostie-band. Nou, ja, dat is echt heel lang. Als je eenmaal lid bent, ga je bij ons nooit meer weg, jongens. Echt, het is altijd gezellig bij ons. Ik heb eventjes mijn praatje gemaakt, maar gaan door naar het café aan de haven. Oh, wacht even, hij heeft nog wat. Na het optreden moet jij niet schrikken. Na het optreden moet ik niet schrikken. Hoezo? Ga jij in het water springen? Nee, ik heb wat gevraagd en ze gaat het misschien doen, maar dat hoor je wel. Ivan, weet jij hier iets van? Ik weet voor niks, hooguit dat Peter alles in zijn eentje gaat opruimen aan het eind. Nou, we wachten het maar af. Café aan de haven. En u mag een beetje meedijnen met z'n allen, daar gaan we. De avond om half op de straat in Pleiden. De zon zak in de stad. De mensen die moeten in hun huizen verdwijnen. Ze hebben de dag weer gehad. De neonreclame die knippert langs ramen. Het opregent zachtjes op straat. Klinker muziek. Oké, dames en heren, we gaan een klein beetje inhaken van links naar rechts. De ramen. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar telt je geld op wie je bent. Niet meer mee. De toog is van koper, toch ligt er geen loper. De voetbalclub hangt aan de muur. De drinkas die maakt meer lawaai dan de jukebox. Het beeldje, dat is er niet duur. Die mens is daar mensrijk, of arm is daar warm. Geen monsieur of madame haar wc. Maar het glas is gespoeld in het Elbers water. Ja, het is daar een heel goed café. Gaan we! Daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café. Dat je geld op die je kent, niet meer mee. Hou dit.
daar in dat kleine café aan de haven. Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven, daar telt je geld op wie je bent, niet meer mee. Ja, fantastisch. Wat mooi, hè? En de zon gaat erbij schijnen. Mooier kan ja, niet. Ja, top. Hartstikke leuk. Randy, ook heel gaaf dat je met ons wat nummers wilde samen doen. Dat doen we na de pauze ook nog even. Zeker, ik voel me vereerd. Wij gaan eventjes, even mijn collega's ook, we gaan nu even teruglopen. Of de mensen die moeilijk lopen, laten we lekker hier zitten. Dan krijgen we wat drinken. Jij gaat er een feestje van maken. Ja. En de zon gaat steeds meer schijnen, dat komt alleen maar goed. Als u nog wat leuke Jossie-wensjaals, want het wordt straks heel koud. De laatste exemplaren zijn daar te koop. We hebben ook Jossie-sokken. Zou ik ook een paar van aanschaffen. Want altijd beter mee verlegen dan onverlegen. En tegenwoordig Jostie zonnebrillen. Nou, wat wilt u nog meer? Echt top en top. Wij vonden het leuk om even voor u te spelen. We komen straks terug. Randy neemt het over. En ja, loopt niet allemaal weg, want hij maakt er een berenfeest van. Randy Blommaert. Zeker. Zo gaan we er een feestje van maken. Here we go. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Een dromendans op wolken, dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij. Soms zit het even tegen, geen zonneschijn maar regen. Soms heb je van die dagen, iedereen heeft iets te klagen. Ga dan niet zitten treuren en laat iets moois gebeuren. De wereld kan zo mooi zijn, elke dag nieuwe kansen. Dus op gaan we met dansen. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Dromen dans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot Rome land. Vergeet de wereld als je danst met mij. Ben je vandaag humeurig of voelt je dag wat treurig? Jij kunt er zelf voor kiezen, je hebt niks te verliezen. Wanneer je gaat bewegen, houdt niemand jou meer tegen. Ineens gaat alles beter, als je maar gelooft in kansen. Maar dan gaan we weer. Kom met me dansen. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij. Alsof we zweven door de lucht. Een dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot Dromenland. Vergeet de wereld als je danst. Oké, je mag in deze week klappen, daar gaan we. Klap even mee, gaan we. Je diep in mij en de reden dat ben jij. Dans, dans op de muziek van de dromen dansrepliek. Dans en je voelt je vrij, zolang je danst met mij. Dans samen met z'n twee. Kom op en dans met me mee. Dans jij met mij, dan dansen wij samen blij, alsof we zweven door de lucht. De dromen dans op wolken. Dus pak mijn hand en hier te dromen laat. Vergeet de wereld als je danst met mij. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Dromen dans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromen laat. Vergeet de wereld als je danst met mij. Oh. Dromendans, jawel. Zo, dank u wel, dank u wel. Wat ziet het er fantastisch uit zo aan de haven. Een mooie setting zo met elkaar. De zon gaat schijnen. Nou ja, dan is er voor mij geen makkelijker liedje dan het volgende liedje. Laat de zon in je hart. Een lach, een groet,
een blij gezicht. Een vogel zwevend naar het licht. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. Een kind dat lacht en naar je zwaait. De wind die door de bomen waait. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. Zijn we er klaar voor? Het leven gaat zo snel voorbij. Wat geldt voor jou maar? Nou, zing mee de gangen! Laat de zon in je hart. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Zon in je hart. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Het strand, de zee, de volle maan. De hemel waar de sterren staan. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. Een kind dat lacht en naar je zwaait. De wind die door de bomen waait. Oh, het lijkt zo gewoon, maar het is toch bijzonder. Nou, lieve mensen, allemaal twee armen boven je hoofd. Het leven gaat zo snel voorbij. Wat geldt voor jou, maar gaan we. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Oh, laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ben je niet gelukkig, heb je soms verdriet? Denk dan aan de zon. Oké, lieve mensen, we gaan een beetje zwaaien met z'n allen. Nu dan! Laat de zon in je hart. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Ze schijnt op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt toch maar even. Laat de zon in je hart. Dank u wel. Dank u wel. Zo, dames en heren, wat een eer om met de Jostie Band te mogen spelen. En voor jullie natuurlijk op te mogen treden hier vanmiddag tijdens de Havendagen in Woerden. Nu ik er toch ben, heb ik ook een liedje van mezelf meegenomen. Mijn laatste single. En we gaan het doen. Lindsay, jij kent hem, hè? Ben je er klaar voor? We gaan het doen. Senior Bordagor! Senior Bordagor! Mag ik je nog de week lenen? Senior Bordagor! Ik ging er thuis om 12 uur. Ze lag gelezen aan een strand in de stralende zon. En ik vroeg me af hoe het zo gloeiend kon. Blauwe ogen en lang blond haar, ik was meteen van de kool. Ik schoof voorzichtig dichterbij tot ik naast haar zat. En ik vroeg haar overleefd of ze een vuurtje had. Maar bijna is de hal verslikte ik me bijna in de rond. Toen moest ze lachen en zei mijn jongen, neem me niet kwalijk, het is tijd dat ik ga. Als je vanavond met me uit wil, vraag dan maar aan mijn pa en ma. Senior Bordagor, mag ik je nog een ring brengen? Senior Bordagor, ik breng het thuis om 12 uur. Wees maar gerust, senior.
In mijn hart groeit van amor in, por favor, señor. Maar de volgende dag ging ik ineens overstag, toen ik op de boulevard een brunette zag, die verliefd naar me keek en ik had het meteen voor elkaar. Ik was niet lang te vergeten toen ze zei tegen mij, als je zin hebt, ben ik vanavond vrij. Kom maar met me mee, mijn pa heeft vast geen bezwaar. Maar toen ik zag waar zij logeerde, ben ik heel hard weggewerkt. Ik zag die blonde weer staan, het was hetzelfde appartement. Senior, por favor, mag ik het op de even lenen? Senior, por favor, ik ging het huis om 12 uur. Wees maar gerust, signora, want bij mij is zij in goede handen. In mijn hart groeit van amore. Oké, lieve mensen, doe allemaal twee armen boven je hoofd. We gaan een beetje zwaaien. Hey! Aan deze kant ook. Senior, por favor, mag ik de nog weer even lenen? Senior, por favor, ik breng haar thuis om 12 uur. Senior, por favor, dank u wel. Wat is hier leuk, hè? Dus ik heb wat bekende meezingliedjes meegenomen, allemaal die bekende meezingen. Het is tenslotte een feestje, toch? Ja, hè? Oké, als je de tekst hebt, mag je meezingen. Ik heb wat leuke liedjes achter elkaar geplakt. En dan klinkt het zo. Zomaar een nacht. Midden in Woerden, een klein cafeetje, en ik vond gewoon. Zij zijn me zacht, laten we drinken. Ik wil niet zo'n kleintje, want daar hou ik niet van. Oké, al die gezellige mensen, daar gaan we! Olé, olé, la, die dat cerveza. Ja, groot is, het nog niet dood is. Olé, olé, la, die dat cerveza. We gaan naar Spanje. In Spanje schijnt altijd de zon. In Spanje, je ligt de hele dag op je balkon. Of in je zitbroek aan het strand, dat je lekker bruin verbrandt. Waar je witte kleur verkrijgt, omdat de zon er altijd schijnt. In Spanje aan de Middellandse Zee. Gina, Lolo, Brigida. Jij bent voor mij de vrouw waar ik zoveel van hou. Daar kan ik werkelijk niks aan doen. Gina, Lolo, Brigida. Als al ik naar je ga, jij bent hier ver vandaan. Maar voor die reis heb ik geen boek. Ik heb alleen pikante foto's van je hier. Daar sta je in eentje op de pier. Aan de Middellandse Zee. Uitdagend zeg je nee, want jij hebt werkelijk alles mee. Het is niet moeilijk waar ik steeds aan denken moet. Maar wat ik op die foto zie is goed. Al is het maar papier. Oké, deze kennen we allemaal, daar gaan we.
duizenden strepen, duizenden bomen. Ik ben in gedachten, ik ben aan het dromen. Je zit in de auto en voelt je bevrijd. Oké, boeren, zijn we er klaar voor? Zing mee, daar gaan we! Ik weet nu dat er een engel bewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engel bewaarder op je bed. Ik kan het weten, ik ben mezelf eens doorgerecht. Nou, ze doen het één keer samen doen. Snel links als rechts. Zing mee, daar gaan we. Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je bed. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gered. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens door gered. Wel, dank u wel. Dank u wel. Zo, dames en heren, ik denk dat we het volgende liedje gaan doen. En dat is eigenlijk wel een beetje de zomerhit van dit moment. Hij heeft er pas een gouden plaat voor gekregen. Dus ik denk dat we het liedje allemaal wel kennen. En het gaat een beetje over zoet, zout, zuur. Maria, ¿qué pasa? Een week uit de kou en uit de brute, zeven naar het zuiden. Relaxen op het strand, een siesta, voor eventjes op stap. Ik kwam Maria tegen in een kroegje, ze zat zachtjes te huilen. Ik troost haar meteen, gaf haar een drankje, maar dat liep uit de hand. Er zaten hele vreemde drankjes tussen, maar wat ik proefde, ai ai ai. Oké, als we de tekst kunnen, dan gaan we. Ze smaakte zoet, zout, zuur, ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte goed, fout, duur, ze smaakte steeds naar meer. En het werd vier, vijf uur en ik lag in haar armen. En er was veel Spaans vuur, dus morgen nog een keer. Als ik in de week ga buren, madre mia, mijn kop achter voren. Geen vader die nog vol als ik straks thuis kom, voor mij heeft er geen kroeg. Er staan hele vreemde drankjes tussen, maar wat ik proefde. Oké, boeren, zijn we er klaar voor? Laat je horen, dan gaan we! Ze smaakte zoet, zout, zuur, ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte goed, fout, duur, ze smaakte steeds naar meer. En het werd vier, vijf uur en ik lag in haar armen. En er was veel Spaans duur. Morgen nog een keer. Gaan we het doen? Ze smaakte zoet, zout, zuur. Ze smaakte naar de zomer. Ze smaakte goed, fout, duur. Ze smaakte steeds naar meer. En het werd vier, vijf uur. En ik lag in haar armen. En er was veel ja,
Dankjewel. Ja, dat zijn de mooiste liedjes, de mooiste hits. En het volgende liedje, dames en heren, is ook zo'n liedje die we allemaal mee kunnen zingen. Dat is een liedje dat gaat een klein beetje over onze eigen kroonprinses. Want dat liedje, dat heet Amalia. Samen. Vrijdagmorgen 8:30, mosje koffie op mijn krant. Ik ben niet bij de les, wat is er aan de hand? Waarop op de wereld, er is niemand zoals zij. Ik kan alleen maar dromen, dat Simon is bij mij. Het gaat in ieder geval met pizza met een ei. Zou de maffia vermoord om bij jou kunnen zijn? Vroeger, op de markt in Italië, heb ik mijn hart verloren aan die mooie Amalia. Vroeger, op de markt in Italië, ik zou maar aan het was gedaan. Oh, oh, Amalia. We dronken limoncello, het was een hele mooie nacht. Maar heel gek is het niet dat ik nog steeds hier op je wacht. Met jou in mijn gedachten, aan de bar in Café No. Blijf altijd op je wachten, maar nu is een avond lo. Ga er niet op rome, pizza met banijn, zou de maffia vermoorden. Vroeger, op de markt in Italië, heb ik mijn hart verloren aan die mooie Amalia. Vroeger, op de markt in Italië, kies ze maar aan, het was gedaan. Oh, oh, Amalia. Met een nijn, zou de maffia vermoorden? Oké! Vroeger, op de markt in Italië, heb ik mijn hart verloren aan die mooie Amalia. Vroeger, op de markt in Italië, die ze me aan het was gedaan. Oh, Amalia! Jawel. Lekker, lekker, lekker. Zo, we hebben hem woensdag ook gedaan en toen werd de Polonaise gelopen. Ik denk dat we dit liedje nog wel kennen. En dan gaan we zo meteen nog even gezellige liedjes samenspelen. Of je met me mee mag zingen. Kom naar beneden dan. Of ik kom wel naar boven. Of zullen we op de trap gaan staan, wat wil je? Daar? Kijk je wel uit dat je niet in het water valt, vriend? Ja? Hé, hey, maar dit liedje ken je denk ik nog wel. Ja. Want jij had de Polonaise begonnen woensdag. Ja, ja. Weet je nog welk liedje dat was? Ik denk. Nee? Nee. Als die begint, ken je hem wel. Hoor maar. Van de school had ik een band, we waren overal bekend. En elke schooldag steeds weer repeteren, naar de les van 4 tot 6. Als een dans, ik een chance, uit de sleur, ja. Want er staat hier een weekend voor de deur, gaan we. Feest in de tent, van Goes tot Purmerend, als wij komen spelen met de band. De saxe gaat de keer, we springen op en neer, de fans die willen meer en meer en meer. Halli, halli, hallo, ze willen meer. Die gieren door mijn lijf, als ik de bühne weer bestijg.
Maar als ik dan ga zingen is het over. Dan roep ik, hey, zing met ons mee. Dance is all, rock and roll. Uit de sleur, ga nog een keertje. Want er staat hier een weekend voor de deur. Gaan we. De zakse gaat te keer, we springen op en neer. Ja, halli, halli, hallo, ze willen. Ik zie ons al in Londen of Las Vegas. We zijn overal op tv. En spelen daar dan in volle arena's. En iedereen zingt met ons mee. Gaan we! Feest in de tent, van Goes tot Purmerend. Als wij komen spelen met de band. De zakse gaat een keer, we springen op en neer. De fans die willen meer en meer en meer. Halli, halli, hallo, hallo, sfeer. Ja, wat een topper, hè? Ja. Hey, ik heb een leuk idee. Zullen we nog even een liedje samen spelen? Is dat een idee? Ja? Gaan we dat doen? Ja, nu we er toch zijn, kunnen we gelijk een liedje samen spelen, toch? Kijk uit. Ja, doet hij het? Nee? Batterijen. Oh, ik krijg nu die van Randy. Ik denk dat de batterijen op zijn, Willem, denk ik. Ja, hij doet het. Hij doet het nu wel. We gaan weer ruilen. Opgelost. Hé, hey, maar dames en heren, wij kunnen zelfs Polonaise lopen hier met de Josh Twente op het toneel, hè, jongens. Compliment voor jullie, hè? Ja. Het is altijd feest als de Josh Twente is geweest. Wat is er per... Wat zeg je? Je had ook nog naar Breden gekund. Ja, we hebben wel een wachtlijst voor de Josh Twente leden, maar... ik was wel bang dat jullie allemaal dan in het water zouden vallen. Wat zeg je? Niet zo kinderachtig, we kunnen zwemmen, hoor. Ze kunnen zwemmen, ja, dat is waar. Nou, jongens, Randy had lekkere sfeer erin. We gaan de Engelbewaarder doen. Ja, leuk, samen. Die heb je net ook al gezongen, maar het is toch een tekst. Dat was een klein stukje, hè? Ja, er was een tekst, dat is toch de Oranjebewaarder of zo, heet dat ding toch? Ja, dat is voor de voetbal. De Oranjebewaarder. We gaan hem doen, wij hebben hem niet zo lang op ons repertoire staan. Dus we vinden hem heel moeilijk, want we moeten heel veel zwarte toetsen daarvoor gebruiken.
Maar heel veel sissen en essen en noem maar op. Maar we gaan het proberen, maar jullie kunnen ons vast wel helpen om mee te zingen. Wat is er, José? Wat zeg je? Nou, niet zo snel als woensdag, Ivan. Woensdag deed je het heel snel, meneer Verkerk. Ja, doen we de snelle versie of de rustige versie? Nee! Ja, die was extreem snel. Oh, je moet even de registratie zoeken. Wel leuk, wel leuk. Oh, hij heeft hem. Ben je er klaar voor? Dames en heren, Randy, het is het laatste nummer hè, wat jij met ons zingt. Ja, dat klopt. Daarna ga je gauw weer ergens anders heen. Naar het volgende optreden. Wij gaan het wel even invullen, komt helemaal goed. Dus samen met de Jostiewend en Randy, de Engelbewaarder. Lappen we mee, daar gaan we! Duizenden streken, duizenden dromen. En in gedachten, die ken aan het dromen. Je zit in de auto en voelt je bevrijd. Dat is in mijn leven, ik heb alle tijd. Je zit zo te zorgen, nergens aan denken. Even maar stoppen, om mij te denken. De flitsende lampen, de motor die draait. De baas goed een haan, nou zing mee, daar gaan we! Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. 10 kilometer, dan ben je weer thuis. Je ziet in de verte het dak van je huis. Je voelt dat je slaap hebt, toch rij je maar door. Een engelbewaarder die bijna verloor. En dan zie je kloppen, alles is wit. Het is toch je moeder die naast je zit. Je kijkt naar boven en ziet dan een traan. Op in en aan zingen, zing mee, daar gaan we. Waar zijn die handjes? Jullie dan! Ik weet nu dat er een engelbewaarder bestaat. Je kunt haar niet zien als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook dat zo'n engelbewaarder op je weg. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. Dames en heren, een groot applaus voor de Jostiewend! Fantastisch. Ja. Nee, niet. Meneer Blommaert. Ja? De Engelbewaarder is langer, want we gaan ook nog een stuk transponeren. En jij stopt het te vroeg. Oh, dat is dan mijn fout. Het is helemaal jouw fout, waar? Jongens? Wep. Zat ik ernaast. Wep. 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 Want we doen nog een stuk instrumentaal. Maar ik weet gewoon dat jij langer wil blijven bij ons. We gaan hem gewoon nog een keer opnieuw doen, de Engelbewaarder. En ik wil jullie allemaal horen. Maar ze deden ook niet allemaal mee, dus ja, misschien nu wel. Dus je gaat gewoon, we gaan hem nog een keer opnieuw proberen. Dit was even oefenen voor Randy, hij moet ja, nog dat was even een repetitie, rennen. Zullen we het zomaar zien dan? Nee joh, want je krijgt nog een stukje instrumentaal, weet je wel. En dan gaan we de hoogte in. Ja. Mijn fout, geeft jongens. Niks. We doen hij hem gewoon overnieuw. Ik weet het wel, het is een topper. We gaan nog een keer de Engelbewaarder doen. We zijn er nu doen. Toch. En nu doen we wel allemaal mee. Ik bedoel, nu we er toch zitten. Duizenden strepen, duizenden bomen. Ik ben in gedachten, ik ben aan het dromen. Je zit in de auto en voelt je bevrijd.
daar zit mijn leven, ik heb alle tijd. Je zit zonder zorgen, en er staat denken, even maar stoppen, om bij te denken. De flitsende lampen, de motor die draait, de baas moet een haan, of in de raam is al laat je horen. Ik weet nu, dat er een engel bewaker bestaat. Je kunt haar niet zien, als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook, dat zo'n engel bewaker op je let. Ik kan het weten, ik ken het zelf eens voor de rest. Dan ben je weer thuis. Je ziet in de verte het dak van je huis. Je voelt dat je slaap hebt, toch rij je maar door. Een engelbewaarder die bijna verloor. En pas je je bloemen, alles is wit. Het is toch je moeder die naast je zit. Je kijkt naar boven en ziet al een draad. Als ze wil zeggen, voorzichtig voor haar. Ik weet nu, dat er een engel bewaker bestaat. Je kunt haar niet zien, als ze zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook, dat zo'n engel bewaker op je bent. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. En we doen het nog een keer met z'n allen aan. Ik weet nu, dat er een je kunt haar niet zien, als je zachtjes tegen je praat. Ik weet nu ook, dat zo'n engel bewaker op je let. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. Ik kan het weten, ik ben er zelf eens voor gered. Wat kunnen ze spelen, zeg. Ongelooflijk. Fantastisch. Deze moet ik, ja, Randy, dit was hem helemaal goed. Toppie. Dames en heren, geeft u een fantastisch hard applaus voor Randy Blommaert. Dankjewel allemaal. En jullie bedankt. Wij gaan nog even door. Succes met al je dankjewel werkzaamheden. En wellicht tot ziens. Vast wel. Wij gaan door. We maken er nog even een feestje van. En we gaan door met de Do-Re-Mi, hè, jongens. Ook weer een liedje waarbij de slagwerkmensen met de kleine koffertjes veel instrumentjes hebben. Jullie beginnen met de Karin, houtjes, hè, Carmen? Heel goed. En wat komt er na de houtjes? Belletjes en dan de tamboerijn, hè? Dus houtjes, belletjes, tamboerijn. Ja, want vroeger deelden we alles uit aan de orkestleden, maar ze kunnen veel meer dan je denkt. En dat ziet u ook. Ook deze mensen zijn een onderdeel van de maatschappij. En wij als medewerkers kunnen elke dag nog gigantisch veel van deze mensen leren. Want ze maken niet zo'n problemen over van alles en nog wat. Ze zijn eerlijk en oprecht. En als inderdaad wat Evelien vertelde, joh, kunnen we spelen voor dat meisje uit Vlaardingen, dan doen we dat ook. En jullie hebben allemaal het hart op de goede plaats. En lekker puur, lekker zichzelf. En daar kunnen wij eens een voorbeeld aan nemen. Goed, Do-Re-Mi, hebben jullie het allemaal opgezocht? Je kinderliedjesboek, zit je te zwaaien? Zit je naar Daniel te zwaaien? Daniel Manaputi staat ergens. Ik zwaai maar terug, ik zie hem niet. Oké, okay, hartstikke leuk dat je er bent, Daniel. Leuk, top. Ik weet niet, waar staat hij dan? Ja, daar staat hij. Oh, daar! Ja, wat is hij grijs geworden? Zijn we er klaar voor, Do-Re-Mi?
Dames en heren, daar komt hij aan. Dirk die vroeg, Dirk van de organisatie, die vroeg aan mij: Lian, als je dit nummer in Woerden gaat spelen, dan ben je echt de Bob, zei hij. We gaan het niet zeggen. U kunt wel meedoen door op de grond te gaan zitten. Toch, ik verklap voor de rest niks. We hebben er een medley van gemaakt, want we hebben hem 2 woensdagen geleden pas op de repetitie gehad. Dus we hebben maar 2 keer gerepeteerd. Het is niet zo moeilijk, maar u kunt wel meedoen. Wij gaan het nu niet doen, want dan zijn we helemaal zwart gelijk. We beginnen met de tulpen uit Amsterdam. Dan komt dat nieuwe liedje van ons. En dan gaan we weer terug naar de tulpen. En we spelen hem 2 keer, het nieuwe liedje, jongens. Ja, de mensen moeten even knijpers gebruiken, want de muziek waait soms, soms weg. En Peter die kan de registratie niet zien. Peter, was je helemaal boos? Hey, was je net boos? Ja, ik wil gewoon de registratie niet helemaal lekker liep. Omdat de zon op jouw keyboard schijnt en dan ben je een beetje chagrijnig. Niet leuk. Sorry. Geef niks, het is weer opgelost. Ben je boos, prukkeroos? Zo. Nee, maar wees blij dat het zonnetje schijnt. Heb iemand van jullie nog wat te vertellen? Soms hebben jullie wel eens wat te vertellen, sommige orkestleden. Rijn heeft wat te vertellen, dames en heren. Dit is Rijn. Ik vind geweldig in Woerden. En overal met dat toeristisch, met die bootjes en noem maar op. En is er vanavond ook vuurwerk? Ja! Ja! Ik wil nog 1 ding even laten spelen. En daar ben ik met de Jostie Band mee begonnen. En dat, dan krijgen jullie even te horen. Thank you.
applausje voor Rijn. Hé, hey, maar Rijn, jij kan ontzettend goed spelen, want jij doet alles uit je hoofd. Je hebt geen muziekboek mee. Maar jij kan ook heel goed dierengeluiden nadoen. En vooral rond de kerst had jij een favoriet liedje. Of dier bedoel ik, rond de kerst. Weet je welke ik bedoel dan? Zullen we het eens even na gaan doen? Hier. Nou, dames en heren, moet u heel goed luisteren, want Rijn doet dat echt voortreffelijk. Sommige mensen eten het, maar Rijn doet het na. Dames en heren, het was de kalkoen, begon je mee. Hartstikke goed, Rijn. Gaan we zitten? Gaan we het nieuwe liedje spelen? Op verzoek van Dirk. Op verzoek van Dirk Peters, die zegt, joh, dit moet je in gaan studeren. Nou ja, dan doen we dat. Normaal doen we een jaar over een nummer, dames en heren. Maar nu hadden we 2 weken de tijd. Hebben we hem opgezocht allemaal? Ja. Dirk, op jouw verzoek, hè? Je staat er nou toevallig achter. Hoor jij niks? We gaan een liedje spelen op jouw verzoek. Dat heb jij gevraagd. Jij moet voorkomen, want jij moet het namelijk voordoen. Ja, Dirk Peters, kom jij eens heel snel naar voren. Het eerste stukje mag je luisteren. Maar dan moet je even wat gaan doen wat altijd gedaan wordt bij dit lied. Je hebt een wasmachine thuis, hè? Ja. Oké, dan komt goed. Dames en heren, Tulpen Amsterdam, dan krijgen we dat verrassingsliedje. Dan gaat Dirk wat doen en dan weer Tulpen. Daar komt hij. Ja, Dirk, je hebt het gezegd, hè? Je hebt het gezegd. Nou, top dat je meedeed. Even kijken, we gaan... Wat gaan we nu spelen, jongens? Ik ben het even kwijt. Oh ja, een romantisch lied. Want binnen de Jostie-band zijn er ook heel veel stelletjes, dames en heren. Heel veel mensen die setje zijn. Heel lang bij elkaar soms, of kort bij elkaar, of dan weer even uit elkaar.
dan weer met elkaar. Gebeurt van altijd bij ons. Evelien heeft bijvoorbeeld met Patrick. En nou, Bianca met Paul. Even kijken, heb ik nog meer setjes? Brian met Eileen. José met Sander. Sander staat ergens te kijken. Sander, hou je je meisje goed in de gaten, hè? Denk erom, hoor. Want, zijn er nog meer setjes? Ivan, weet jij nog setjes? Nee, nou, ik zit net met Dick. Ik zei, als collega's houden we het aardig rustig onderling. Maar de Jostie-bandleden, die... Maar meer weet ik niet. Nee, dames en heren. Kijk, mensen zeggen altijd van, god, wat doen ze het knap. Of wat, nou, hartstikke leuk. Vind ik ook heel leuk om te horen. Maar wij kunnen dit niet doen zonder een fantastisch team van medewerkers. En vanochtend om 9 uur waren we hier al met de vrachtwagen. En zelfs om 19:30 waren we al de vrachtwagen aan het laden in Zwammerdam. Dus ik wil al mijn collega's, en Leo en John die bij de platenkraam staan. Ivan, Dick, Arie, Marco, Gerrit... We hebben ook Amanda nog, Kobi, Mariska, Rolf. Ben ik dan niemand vergeten. Maar al mijn collega's, geeft u daar eens een heel hard applaus voor. En Willem, uiteraard Willem. Onze Willem. En John heb ik genoemd, hè, in de kraam. Ja, John. Nee, maar zonder een team ben je nergens. En ik moet u zeggen, maar dat hopen we een beetje uit te stralen. Wij hebben ongelooflijk veel plezier met elkaar. Maar ja, dat komt ook door deze kanjes, hè. Hero. Goed, we gaan het romantische lied doen. Can't help falling in love. Nou, van een romantisch lied gaan we weer echt naar een beetje een waterliedje toe, een havenliedje. We hadden hem vroeger heel vaak gespeeld, als de klok van Arnhemuiden, maar we dachten, ja, we zitten niet in Arnhemuiden, we zitten in Woerden, maar wel een beetje aan het water. Nee, we gaan de klok van Arnhemuiden even doen, Percy. En we hebben hem een beetje opgepoetst woensdag. Brian, die staat achter de klokken, hè, Brian? Je weet hoe hij moet, Brian, wil je even naar voren? Oh, je komt helemaal naar voren. Nou, kom maar even gezellig naar voren, joh. Nou, dames en heren, dit is onze Brian. Goedemiddag allemaal, ik ben Brian van der Vries inderdaad. En ik vind het een eer om hier met de Jostebandleden natuurlijk concert te mogen geven in Hartje Woerden natuurlijk de avonddagen. Is dit de eerste keer dat wij hier staan? Hier wel. Ja, het is mooi prachtig weer, dus ik hoop dat jullie ook genieten van de heerlijke muziek. En inderdaad, ik ben de nieuwe klokluider achter buisklok, achter klokspel.
Ik zou zeggen, ga lekker genieten van de muziek die nog komen gaan en hele fijne middag. Nou, Brian, helemaal goed gedaan. Brian speelt inderdaad keyboard, maar ook hij is een klokkenluider, in de goede zin van het woord. We hebben bij de Jostiewind, want dat horen we natuurlijk ook vaak, ja, de mensen die op het podium zitten, dat zijn de beste orkestleden. Nou, natuurlijk zijn dit allemaal de kanjers, allemaal de beste. Maar wij proberen, net zoals bij een voetbalteam, je hebt natuurlijk wel een kerngroep nodig waar je muziek mee maakt. Dat zult u misschien ook wel merken. Als u in een shantykoor zingt, dan heb je altijd wat mensen. Hè, die vormen de kern, de basis en de rest haakt erbij aan. Maar wij vinden iedereen belangrijk. Iedereen heeft ook een taak. Daarom doen de mensen ook mee met gekleurde schijven. En ook de mensen met de klein slagwerkkoffertjes. Iedereen die heeft zijn of haar deel in de Jostiewind. En of je nou solo kan spelen of dat je maar één toon speelt. Het gaat om het samen muziek maken. En dat is al 58 jaar onze doelstelling. Muziek als vrije tijdsbesteding op de woensdag. En daar proberen we nog heel lang mee door te gaan. Maar jongens, want we hebben ook zelfs orkestleden die, die eigenlijk niet weten wat voor een dag het is. Die eigenlijk bijna geen instrument kunnen vasthouden, maar die wel de muziek meebeleven. En dat, nou, daar zijn we ook heel trots op. Hè? Als je dan een grote grijns op hun gezicht ziet, dan denk je, ja, daar doen we het voor. Dat was de preek van de week. Toch? We gaan nu naar de klok van Arnhem-Muiden. Wat zeg je? Oh, wacht. Wat, Peter? Ja, daar komt hij weer. Sorry, Willem. Zo. Iedereen is gelijk. Daar mag je trots op zijn. Zo is het, Peter. Iedereen is gelijk. Kijk. Klok van Arnhem-Muiden. Nou, dat was de klok. Maar we hebben eigenlijk, dit nummer staat niet op het programma, maar we hebben hem wel een beetje geoefend. We hebben hem wel wat simpeler gemaakt. Want we proberen ook een beetje bij de tijd te blijven. En we hebben
Europapa, een stukje daarvan, ingestudeerd. Niet het hele liedje. Ja, Patrick, heb je er zin in om dat te spelen, Patrick? Ja, toevallig wel, ja. Dat is helemaal Europapa. Nog een stukje. We hebben hem natuurlijk wel ingekort, want hij is best wel moeilijk. Maar zullen we die gewoon laten horen voor u, dames en heren? Dat is onze primeur, hè? We hebben hem nog nooit uitgevoerd, Europapa. We hebben hem ook nog maar een... Doe hem twee keer, Ivan. Ja, joh, doe twee keer. Je doet gek. Toch? Het is ook een lastige. Zijn jullie er klaar voor, dames en heren? Bijna. Ja, wat kan ik nog meer vertellen over de Jostiment? Remo, ik ga jou gewoon wat vragen. Remo, hoe is het met jou? Goed. Hoe is het met de liefde? Ook goed. Oh, wacht even. Ik hoor iets nieuws. Wat hoor ik nou? Zit de liefde in de lucht? Ja. Wow. Hoe heet ze? Monique. Monique. Woont ze vlak bij jou? Ja. Wow. Dit is echt een nieuwtje, hè? Ja. Wauw. Nee, wist ik niet. Ja, ik wist wel dat je een beetje aan het kijken was. Maar, hey, maar is het gezellig met Monique? Jazeker. Want jij woont sinds kort in Zwammerdam, hè? Dat klopt. Waar woonde jij eerst? In Rotterdam. Echt een Feyenoorder, hè? Rotterdammerd was jij. Ja, echt een Feyenoord. Maar jij woont sinds een paar weken in Zwammerdam, hè? Hoe vind je het daar? Leuk. Ja, zeker als je natuurlijk vlak bij je meisje woont dan. Ja, dat klopt. Hartstikke goed. Ivan, ben je nu klaar? Ja, je moet even het intro. Dat is lastig, hè? Het intro. Nou, die knijpers. Ja, we moeten eventjes hier zo'n knijper op. Hé, maar je mist een stukje muziek. Je hebt nog een vervolgblad. Ja. Maar dat kan je uit je hoofd. Ja, want Remo, dames en heren, speelt ook met twee handen. Dat zijn niet veel orkestleden die dat kunnen doen. Maar hij heeft... je hebt eigenlijk nooit muziekles gehad, eigenlijk, toch? Het zit allemaal uit zijn koppie, doet hij dat. Geen kleurtjes heeft hij op de toetsen. Dus dat gaat helemaal goed. Ivan heeft ook geen kleurtjes. Nee, Ivan, waar zijn jouw kleurtjes? Dick ook niet. Even kijken, zijn jullie kleine slagwerkers? Hebben jullie allemaal die mooie oranje sammelbal? Xylofoonspelers ook? Toppie. Europapa. Nee, even Europapa. Thank you.
Nou, misschien gaan we met Joost hem wel een keer uitvoeren. De Joostie-band krijg je dan. Hè? Gewoon Joostie-band, Joostie-band. We gaan een favoriet, eigenlijk het meest favoriete nummer van de Joostie-band spelen. En dat is een nummer van Coldplay. En Viva La Vida, ja, dat spelen ze heel graag. Daar word je ook gewoon vrolijk van. Ook al ben je chagrijnig. Nee, wacht eventjes, want ik weet niet wie gaat er achter de klokken. Even kijken hoor. Of de José gaat achter de klok volgens mij. Plus, jij bent straks volgens mij aan de beurt. Even kijken. Of ben jij de grote tol? Ik moet even kijken, want we missen wat... Oh, jij hebt de klokken. Percy, je hebt gelijk. Jij mag wel de klokken. Hij is helemaal confus. Je hebt helemaal gelijk. Ik was helemaal in de war. Jij mag de klokken doen bij Viva La Vida. En dan doet José de grote trom. Oké? Ja hoor. Komt ja. Hartstikke goed. Mag je naar de klokken lopen? Nou, bij Amanda. En dat is een lekker nummer. Daar word je altijd blij van Viva La Vida. Hebben jullie hem inmiddels allemaal opgezocht, lieve mensen? Ja, hè? Er is wat wisseling van instrumenten plaats. Het is trouwens een prachtig podium dit, Dirk. Echt, dat hebben jullie heel goed gedaan. En prachtige verlichting. Ook nog een heel dankwoord voor Purple Haze, hè? Want die hebben het toch allemaal weer keurig geregeld hier. Dus er mag ook wel eens voor geapplaudisseerd worden. Voor de jongens. Want het is allemaal werk achter de schermen, dat zie je niet. Maar ik was hier donderdag even om te komen kijken. En er stonden alle flight cases. Wat wij dan hebben, stelt niks voor. Maar die gasten die hebben spullen. Spullen hebben ze, joh. Echt waar, word je jaloers van, toch? En dan de camera. Zijn jullie ook van Purple Haze? Oh, ik ga even te vragen aan wat voor bedrijf hij is. Want ja, hij loopt zich helemaal heen en weer. TTS Woerden. TTS Woerden zijn. TTS Woerden. Dames en heren, ook een applaus voor TTS Woerden. Goed, Viva La Vida, zijn we er klaar voor? Ja, we zijn er klaar voor. Daar komt ie. Thank you.
Wat zeg je? Oh ja, nou doet hij het weer. Ja. Beetje een verkeerd knopje, denk ik, Willem, of niet? Deze doet het wel. Ja, dit lampje staat op groen, die andere op rood. Hartstikke goed. Dirk, dus, maar misschien zijn er mensen jarig in het publiek? Nou, niemand jarig. Saai. Is echt niemand jarig vandaag? Zoveel jaar getrouwd? Oh, wacht, ik zie iets wijzen, een zwinger daar. Er is iemand jarig. En wie is er jarig? Oh, daar. Nou, dan mag u even komen. Nou ja, mevrouw. Hartstikke leuk. Een mevrouw in een crèmekleurig broekpak, zonnebril, is vandaag jarig. Nou, we doen toch even het lang zal die leven, joh, voor de mensen die jarig zijn. Oh, wacht even. Erwin, 16 maten. Wacht even. Die man bij die boot is ook jarig, die jongen. Met die rode, die trui met die rode streep zo. Die is jarig vandaag, hè? Een man met een boot? Is hij met die, bent u jarig vandaag? Nee, ja, komen. Hij durft niet. Maar dan gaan we wel voor hem zingen. Hé, hoe weet jij dat je de jarig is? Omdat hij zijn wingel, hij is gewoon bang. Als hij nou lekker komt, hij naar voren. Kom op. Kom op naar voren toe. Kom op. Hij durft niet. Dan gaat zijn vrouw mee. Hij komt. Hij durft niet. Nou, wacht even. Ik zie daar wat... Ja, je staat natuurlijk ook wel een beetje voor... Joker. Voor Joker. Nee, hij gaat daar zitten. We gaan gewoon voor die jonge dames en heren. Hij wil niet hier komen, maar hij zit daar gestationeerd in de boot. Hoe heet die boot? Ik weet niet, daar vlak bij het mengpaneel. Hij heeft een zwarte trui aan met een rode band ertussen. Kan niet mis. Hoe heet hij? Hans? Weet ik veel hoe die heet. Bouke? Kijk, Bouke is jarig. Hoe oud wordt Bouke? 12, 10, 24, meer, 10, 15. Ja, ja, als je 15 bent, snap ik wel dat je niet naar voren wil komen. Dat is... Maar we doen voor Bouke lang zal die leven. 3 keer achter elkaar. Erwin, ben je er klaar voor? 16 maten. 1, 2, 3, 4. Feliciteer op die boot. 3 zoenen en een knuffel. Wij gaan het laatste nummer voor u spelen, dames en heren. Ah. En daarna komt Dirk nog even, denk ik. Of niet? Wil je het nog afsluiten? Wil je nog iets zeggen? Ja. We gaan het laatste nummer spelen. Het land van Maas en wel. Kijk, er komen steeds meer bootjes dichterbij. Gezellig, hè? Hartstikke leuk. Land van Maas en Waal. En die gaan we... spelen zoals we nog nooit gedaan hebben, hè, jongens van de Jorstuwent. Ik hoop dat u het leuk vond hier in Woerden. Wij vonden het heel bijzonder om hier te mogen spelen. Echt, we voelen ons helemaal vereerd. Als bijna buren, zeg maar. Prachtige locatie. Over 2 jaar zijn er weer havendagen. Maar misschien dat we ooit in de toekomst nog eens terugkomen. In ieder geval gaan wij nu het laatste nummer spelen. Of wil jij eerst wat zeggen, Dirk? Nee? Of gaan we weer woonboot doen? Daarna misschien nog. Ha ha.
Dames en heren, het land van Maas en Waal. Mag ik nog een applaus voor u van deze kanjes die hier allemaal zitten? Woerden, is dit nou echt alles wat jullie hebben na wat ze gespeeld hebben? Nog één keertje. Nou mensen, ik heb enorm genoten. De echte Jostie Band staat boven. Ik durf bijna mijn werkgroep ook wel een Jostie Band te gaan noemen. Ze staan hier beneden. We doen het met z'n allen. Bestuur, werkgroep, Jostie Band. Jullie hebben echt een feestje gebouwd. Ik heb voor de Jostie Band, voor de terugreis, heb ik nog iets in een tasje. Dat geef ik aan Lian. Want anders zijn jullie kleren allemaal vies, hoorde ik. En ik weet niet welke allergieën er zijn. Dus deze geef ik eerst even aan Lian. Nou, ik ben 4 weken geleden voor het laatst bloemenwezen kopen. Die hadden verlept geweest voor jou, Lian. Dus ik heb wat anders gekocht. En dat heb ik voor de pianist ook gedaan. En voor Randy. Maar Randy is volgens mij al naar huis, denk ik. En voor Willem. En dat is een klein tasje, een klein aardigheidje. En Jostie Band, in de bus zou ik dat eerste tasje niet nemen. Ja. Ik zal aan Lian vragen of dat ze allemaal blokjes snijdt hiervan. Alsjeblieft. Dan wil ik vragen of jij deze overhandigt aan de andere, Lian.
Dan wil ik nog één keer een heel groot applaus. Dan wil ik daarna